betreft een verraderlijk iets. Want niet alles wat je voelt is waarheid. Dit is Chantal. Chantal van het Hekken. Maar het totale plaatsje van een prachtig huishouden en Jeroen haar partner die een goed betaalde baan hier, kan toch de vraag, is dit het? Is dit nou het leven? Te jaren besletten ze het roer om te smieten en haar in te zetten voor de liefde die ze te jaren deelden. De liefde van God. Met haar stichting Strong Life willen ze een jongere doelgroep bereiken en ik helpen bij vragen hoe het leven. En Shinlitten dat het ek maar de tijd mee kan gaan. En ek als de twijfel is, door zelfs ek een karmaatje kist. Nou, ik heb nooit afstand van God willen nemen. Ik ben een periode heel ziek geweest. Ik heb na de geboorte van onze dochter complicaties gekregen, waardoor ik eigenlijk wel een half jaar als kluizenaar zeg maar, heb moeten leven, me echt terug heb moeten trekken. Je hoort best heel vaak dat mensen zeggen, oh, toen ik het heel moeilijk had, in het diepste dal van mijn leven, toen ervoer ik dat God heel dichtbij was. En dat had ik dus niet. En dat vond ik heel verwarrend, omdat die verhalen van God heel dichtbij voelen in hele moeilijke tijden, dat zijn de verhalen die je in de christelijke wereld heel veel hoort. Dus ik had echt zoiets van, nou, is er dan iets mis met mij? Of heb ik iets niet goed gedaan, dat ik dit nou niet zo ervaar? En ik heb wel heel bewust gekozen van God, ik zie u niet. God, ik voel u niet. En ik ervaar u niet. Maar ik weet dat u er bent. Want dat is wat God belooft in de Bijbel. Hij belooft dat hij ons nooit alleen laat. En gevoel is wat dat betreft een verraderlijk iets. Want niet alles wat je voelt is waarheid. Dus voor mij was het woord van God op dat moment echt waarheid. Ik weet dat u er bent, maar ik voel en ervaar u nu niet. En dat heeft, denk ik, dat hele proces wel een half jaar geduurd. Dit is onze huiskamer. Hier zitten we voornamelijk lekker pauze te houden. En gezellig met elkaar beginnen we de dag. We beginnen altijd met een dagopening, lezen we een boekje en dan bidden we. Strong Life is een organisatie die zich richt op jongeren, op tieners. De leeftijd van 12 tot 16, 17 jaar, daar richten we ons echt op. En wij maken video's die we op YouTube plaatsen en op Instagram. En op onze eigen website. Op TikTok zijn we tegenwoordig ook vertegenwoordigd. En we maken eigenlijk korte video's waarin we geloofsonderwerpen bespreken, waar we vragen beantwoorden van tieners die ze ons kunnen stellen. En op die manier willen we jonge gelovigen bemoedigen, we willen ze inspireren, we willen ze laten groeien in hun geloof. En ja, dat ze daarna ook dat wat zij hebben geleerd en wat ze hebben ontvangen, waarin ze gegroeid zijn, weer door kunnen geven aan anderen, uit kunnen reiken naar de wereld om hen heen. En ons verlangen is echt dat er een jonge generatie is die hun geloof in Jezus gewoon een plek in de maatschappij durven en kunnen geven. En in de loop van die maanden, toen ik zelf ook wat meer kon en het allemaal weer wat makkelijker werd, merkte ik ook voor mij weer ruimte was om me ook weer open te stellen voor God en weer met hem in gesprek te gaan en weer te bidden. En dat ik dat ook weer kon. En dat was niet omdat ik hem de schuld gaf of boos op hem was, omdat dit mij was overkomen. Maar ja, ik weet niet. Ik denk dat ik gewoon genoeg had even aan mezelf op dat moment en er geen ruimte was voor wat anders. Dus ja, ik heb... Ja, dat is wel echt een dal geweest in mijn leven, dat het heel moeilijk was en ik God dus niet ervoer. Maar door dit verhaal te delen, ook in de kerk waar ik zing, merk ik wel dat er meer christenen zijn die dit hebben. En dat je dus ook mag gewoon, ik mag nu gewoon laten weten dat dat ook oké is. En dat op dat moment geloven ook echt een keuze is. Geloven is geen gevoel. Natuurlijk ervaar je God en voel je God en dat zijn wel de mooiste momenten. Maar ja, zo is het niet altijd. En dat is net als in een relatie met je partner. Dan voel je ook niet altijd de verliefdheid, maar de liefde is er wel.
Bist ik nou benieuwd worden naar het hele verhaal van Chantal en de missie van Strong Life? Beluister je de podcast van Lene Vries op Spotify.